je hebt de afgelopen anderhalf jaar ook wel gezien dat er vanuit de overheid en ook dus vanuit de politie een behoefte is om de media wat verder weg te houden bij de zich ontwikkelende nieuws. Omroep-Brabant plaatste gisteren een video online van een schietincident afgelopen zaterdagavond. Een minderjarige jongen werd neergeschoten door een voorbijfietsende persoon. En door een deurbelcamera werd dat incident opgenomen. Was het ook op sociale media te vinden en bij Omroep-Brabant. Alleen de politie was er niet blij mee, vroeg de beelden ook offline te halen. En op X schreef de politie: we zien op sociale media een video van het schietincident in Os. We roepen iedereen met klem op om deze beelden niet te delen en offline te halen. Dit uit belang van het onderzoek en ook uit respect voor het slachtoffer en zijn directe omgeving. Kameran, als jij zo'n verzoek krijgt bij de Telegraaf, wat doe je dan? Heel ingewikkeld. Per geval bekijken. Want in sommige gevallen is het ook. Je wil gewoon laten zien. Je wil dan ook gewoon laten zien wat er gebeurt op dat moment. In onze straten. Dus als het op klaarlichte dag is. Het is altijd ingewikkeld om op die manier de afweging te maken. In dit geval zouden wij, denk ik wel. Ja, in dit geval zou ik zeggen: de nieuwswaarde is er niet. Als je het gewoon het verhaal vertelt. Dus ik denk in dit geval dat we hadden gekozen om het offline te halen. Maar nogmaals, je kan niet één iets over al die verzoeken plakken. Want waarom heeft het niet de nieuwswaarde? Als je vertelt wat daar gebeurd is. De beelden voegen niet per se heel erg veel toe. Als je vertelt dat er gewoon een jongen voorbij fietst en in de rug schiet. Dan krijg je daar een beeld bij. En dat is precies ook wat je ziet. Nou ja, ik zit te denken, beelden hebben best veel impact. En als het gaat om jongeren, wapenbezit, het gebruik ervan. Dat is waar jullie schrijven moet, daar natuurlijk veel over. Als daar veel omstanders bij zijn. Ja. Dus je moet per keer bepalen. En soms doen we het wel en soms doen we niet. Wat me hier wel opviel, maar we hebben geen reactie van Omroep-Brabant volgens mij. Maar wat me opviel is dat Omroep-Brabant wel in het stuk schrijft dat de politie graag de beelden wil ontvangen, maar niet in hetzelfde stuk zelf meldt dat de politie ook heeft gevraagd om de beelden te verwijderen en dat ze ervoor kiezen om te laten staan. Dus was ik wel benieuwd naar waarom ze voor die afweging. Renzo Veenstra, de hoofdredacteur, die zit hier natuurlijk ook regelmatig aan tafel. Die zei: het filmpje heeft wel nieuwswaarde. Bovendien, het slachtoffer is niet overleden. Alle betrokkenen zijn onherkenbaar in beeld. En de politie die vraagt inderdaad steeds vaker om beelden niet te tonen of mengt zich in gesprekken tussen betrokkenen en de verslaggever. En dat vindt hij niet oké dat gebeurt. Nou, dat laatste deel ik volledig met hem. En tegelijkertijd, er zijn geloof ik 8 moorden gepleegd in 9 dagen in Nederland. Dus er is ook wel echt iets aan de hand, juist in Brabant. Gisteren is het weer raak geweest. Mm. Dus wat dat betreft snap ik die afweging daar ook wel. In Brabant is op dit moment veel aan de hand, dus je maakt de afweging om het wel te brengen. Om het wel te doen. Wij zouden als landelijk medium denk ik dit beeld dan uiteindelijk weghalen. Mm. Nou, en om het iets breder te trekken, je hebt de afgelopen anderhalf jaar ook wel gezien dat er vanuit de overheid en ook dus vanuit de politie een behoefte is om de media wat verder weg te houden bij de zich ontwikkelende nieuws. Wij hebben als genootschap van hoofdredacteur volgens mij officieel geklaagd dat dan dat er geen push-notificaties meer zouden komen. Noodmeldingen en dingen. Het is denk ik heel belangrijk dat de politie zich blijft realiseren, dus de overheid in brede zin, dat het onze rol is om zo snel mogelijk daar te zijn als er iets gebeurt en om ook die beelden zelf te kunnen hebben en zelf te kunnen besluiten of we dat delen. En niet dat de politie als een soort, een soort van PR tussen de slachtoffers en de media in gaat staan van: ja, jullie mogen nu niet met ze praten. Nee, en dat is dan misschien onderzoek, maar het belang wat de politie ook aanhaalt is het belang voor de slachtoffers, voor gedupeerden, voor de omgeving, dat het traumatisch kan zijn om continu blootgesteld te kunnen minderjarig worden. Minderjarig in dit geval, een jongen is 15. Nee, maar ik kan me in dit specifieke incident kan ik me heel goed voorstellen dat jij de afweging maakt om de beelden niet te tonen, omdat het minderjarigen zijn. Een argument als het slachtoffer leeft nog vind ik heel vreemd. Dat, ik weet niet precies. Dat zou voor jou geen reden zijn? Nee, dat is eerder een reden om het. Maar de impact die het kan hebben. Niet te tonen. Zo van: hij leeft nog. Als hij dood is, ja, dan kun je het net zo. Nee, ik vond het een raar argument. Hoe dan ook. Een wonderlijke redenering. Maar het algemeen, wat Renzo Veenstra zegt, is wel waar. De politie die is steeds vaak met beelden bezig om afstand te houden. Ook als journalisten er zijn, om ze op grotere afstand neer te zetten. Ja. Meldingen die niet meer tot journalisten komen. Ja. En dat is wel een zorgwekkende ontwikkeling. Dus die verhouding tussen de pers en de politie, ook bij die demonstratie. Daar moeten we wel op blijven letten. En dit is, dus ik snap vanuit die bredere context heel goed dat die een beetje zich weerbarstig opstelt. Ja, misschien dit incident ook gebruikt om dat nog een keer aan te kaarten. Ja, terwijl dat het eigenlijk een ongelukkig voorbeeld is, denk ik. Vind je? Ja. Dank jullie wel, jongens. Het is 10:30 geweest, dus we gaan er een eind aan breien. Bart Wijndels, Kamran Oela. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu. Wie luistert, weet meer.